Geen dagen, maar weken. Salang bloot de bregen bij Strobos afsletten voor auto's. Naar een vrachtskip waas de nacht het ongeveer. Omwenner José Bronsema baalt er enorm van. Want de bregen is de enigste tastiende toegangsdiek naar haar bedrijf. We maken dagelijks gebruik van de brug. We hebben 7 vrachtwagens met stenen vervoer. Dus ja, het zijn zware transporten. Ja, we moeten echt omrijden door de Mieden. Diegene die de Mieden kent, die weet dat dat gewoon een heel smal weggetje is. Dus ja, voor ons is het uiterst heel lastig. Nevens Rijkswettensteert is de skiën grut. En het is daarom nog net duidelijk hoe lang de bregen afsletten bloot voor auto's. Het is boven dat net de eerste keer dat er een onervaring is bij deze bregen. Voor FNP 8 Karspelen is de maat daarom vol. En ze haar schriftelijke vragen gesteld aan het college. Het is nu weer krijg goed gaan. Maar straks komt er een tanker met gas of chemicaliën of met brandstofdeel en het gaat mis. Nou, misschien zou het goed wezen dat er een veiligheidsprotocol komt. Dat in ieder geval als er wordt gebeurd, dat de mensen in omjouwing, wie er net alleen in het dwarpgerdesklesstrobos, maar ook in de meeste omjouwing, wat ze een dwaan hadden. Maar misschien is het nog veel beter dat we maatregelen opstellen. Dat die tankers, vooral met die chemische middelen erin, dat die misschien wel onder burgerlierding of naks net meer varen maaien of zulke soort dingen. Net alleen nog voor haar bedrijf is de stremming problematisch. Bronsema haar bijen moeten we per week ook wel eens kwaliteit. Aan de andere kant van het wetter. Rijkswettensteert zal busjes regelen voor de bijen, maar ideaal is dat net. Eigenlijk is het nog geen kilometer hier vandaan, maar ze zullen toch of met de auto of met een busje vervoerd moeten worden naar school. Ja. Automobilisten zullen de komende weken een oerstekplak over het wetter kiezen matten. Maar voor fietsers en voetgangers weet Veenstra wel een alternatieve oplossing. Er moet zo hard mogelijk een pontje in de veert komen. Dit kan ze net langer. En als het één keer gebeurt, houden de meesten voor begrip. Maar het begrip is 24 uur, in ieder geval bij de FNP.